Er loopt een nieuw radiospotje. Je hebt het misschien al horen passeren, want het valt heel erg op. Het is een reclamespot van de Stichting Tegen Kanker met een hele duidelijke boodschap. We zullen er eens even naar luisteren. Start bruiningssessie. Stand 8. Gezichtsbruiner aan. Hoor je dat? U heeft de functie gezichtsbruiner geselecteerd. Dat heb ik ingesproken. We hopen dat u tevreden bent met de bereik. Mijn naam is Jolanda en ik ben als voice guide te horen in duizenden zonnebanken over heel België. Een job als alle anderen, dacht ik. Maar elke dag krijgen meer dan 100 Belgen te horen dat ze huidkanker hebben. En een van de voornaamste oorzaken is dus die zonnebank. Daarom zet ik vandaag mijn stem in voor iets anders. Alsjeblieft, ga niet onder die zonnebank. Een boodschap van Stichting Tegen Kanker en mezelf. En Jolanda, die we net hoorden, hangt aan de lijn. Dag Jolanda. Hallo Maarten en Dorothee. Hallo. Jij bent in duizenden zonnebanken de stem, je zei het zelf, die je tijdens de zonnebanksessie begeleidt en bijvoorbeeld zegt wanneer het tijd is om je om te draaien. Je hebt daar echt nooit bij stilgestaan bij de gevaren van zonnebanken toen je dat inlas. Nee, echt nooit. Ik spreek natuurlijk iedere dag teksten in, normaal hele vrolijke. En dit is eigenlijk een soort uitleg hoe een zonnebank werkt. En het is ook al jaren geleden ingesproken. Maar toen ik werd benaderd hiervoor, dacht ik, toen ben ik eigenlijk pas na gaan denken hoe gevaarlijk het is. Oké, dus het is toen dat je er eigenlijk, mag ik zeggen, spijt van begon te krijgen? Ja, eigenlijk wel. Ik heb sowieso mijn grenzen in wat ik inspreek. Sommige dingen werk ik aan mee en dierenleed of politiek of erotische dingen niet. Maar hier zag ik geen gevaar in, totdat ik werd gebeld door Stichting Tegen Kanker met alle gevolgen hoe erg het in België is en hoe gevaarlijk. En daar was je dus heel erg van onder de indruk van dat telefoontje. Ja, heel klopt, ja. Hoe is dat dan verder gegaan? Hoe is dat dan gekomen dat jij echt zo ver bent gegaan dat je nu ook echt gewoon zegt van nee, doe het niet, ga niet onder de zonnebank? Hoe is het gegaan van ik lees even iets in naar ik ben er compleet ook tegen? Ik wilde graag meehelpen om het goede voorbeeld te geven. En vandaar dat ze zullen er zelf niet blij mee zijn. Maar als ik er maar één persoon mee kan redden, dan is het allemaal het waard geweest, vind ik zelf. Ik moet het wel even vragen. Zijn we niet aan het overdrijven? Want ik heb altijd gehoord dat je daar een oud vel van kreeg, maar ik had zo niet zo goed mee dat het echt heel erg gevaarlijk was voor huidkanker. Bijvoorbeeld, stel ik doe het 2-3 keer, omdat ik bijvoorbeeld een trouw heb of zo. Veel mensen redeneren zo. Of ik wil zo al een beetje bruinen, zo tegen dat ik op vakantie ga, dat het niet meteen die zon is op mijn wit vel. Is het dan ook al schadelijk? Ja, ik ben natuurlijk alleen de stem van de campagne. En ik ben geen deskundige, maar Stichting Tegen Kanker die geeft wel aan dat je het beter gewoon echt niet kunt doen. Dat 1 keer ook al schadelijk kan zijn. Oké, ja, dat is vrij duidelijk inderdaad. 1 keer is ook al schadelijk. Dat wist ik dus echt niet. Dus, Jolanda, kan je daar nu nog iets aan doen? Aan dat jouw stem wordt gebruikt in die zonnebanken? Nee, ik heb dat ingesproken en dan kan iemand ermee doen wat hij wil en zo lang ook. Dus ik kan niet zeggen van je mag het niet meer gebruiken, helaas. Hou je nu rekening? Ik vraag me af, zouden nu mensen geen schrik hebben om jou nog in te huren voor het geval je tegen hen keert of zo? Ik denk niet meer dat ze gaan bellen. Nee, de zonnebanken gaan niet meer bellen. Dat denk ik ook niet, Jolanda. Nee. Maar ik bedoel, heb je geen schrik om klanten af te schrikken of zo? Nee, dat niet. Okay. Meestal spreek ik ook dingen in voor hele vrolijke dingen. Dus dit was een uitzondering. Maar ik vond het zo'n goed initiatief en zo'n goed doel dat ik eraan mee heb gewerkt. Ja, ik vind het ook super. Je kan de tijd niet terugkeren. Hè. Je hebt het nu ingelezen, het is nu zo, maar wel heel fijn dat je dan nu mee aan de kar gaat trekken. De Stichting Tegen Kanker helpt, vind ik echt super. Voor Stichting Tegen Kanker. Jolanda, dankjewel dat we je even mochten bellen. Ja, we vonden het gewoon een heel opvallend potje, dus wilde je... Ja, nou lief. En dankjewel voor het aandacht. En heel veel succes met de WK, met de Rode Duivels, hè? Ja, dankjewel. Ik veronderstel, Jolanda, dat je met heel je familie en vrienden gaat supporteren, want ja, voor wie ga